Post. Chrisen. Post. Post. Oh. Schuif eens op. Post. Kiko pasa. Geef me je hand. Krap. Voor jou. Oké. En voor mij. Kijk, bibliotheek. Wara. Ja, het is gelukt. Ha! Jij ook? Yes! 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 Oké. We staan in het boek. Ja, ik aanbied met het ding. Wat dan mee? Ja, ik geloof het wel. Maar Toen kost contact klopt aqui, você? Chrisen, Alsjeblieft, Elodie. dit is niet mijn verhaal. Kom maar, man. Dit is mijn verhaal niet. Wel, essa aqui tá pouco de dimi. Ah, mas quero também só. Elodie, Sim, não, aqui tem para Bibliotheek. Crisen. bibliotheek. Sim, pero eu aqui não tá me conta. Maar er zijn 15 schrijvers voor dat boek. Sim, pero sim, wak, me te quero nas coge nos, pero me te quero na que cuenta no ves. Ja, maar dit is echt niet mijn verhaal. No, essa aqui tampoco no tá dimi, Elodie. Laat eens kijken. No. Que me nem por mostrar cuenta de gente zomaar tampoco, sim. Nee, en dat kan niet. No, ja. Maar misschien hebben ze het gewoon verwisseld. Papieren in de verkeer. Weet je, dat moet ze in denken. Corta, pero con amitación si ta aboti mi cuenta of si ta amiti mo cuenta mi pona zomaar, Elodie. Ja, bocuenta. Geef dat ding gewoon hier. No, Elodie, comprende. Lo bueno es leuk sinanta bo cuenta do na quem kuta bailesa. Toch? Nee, dat is waar. Oh, Dat is waar. pero a mí te pondré una mi cuenta tanto que hay a mi cuenta. Ja. Oh, wacht. Aha. We gaan gewoon testen. Oké. Als dit jouw verhaal is, Aha. dan staat hier iets in wat jij weet. Algo que cocina tinha dentro com amisa. Als je het geschreven hebt, Aha. dan weet je van elke letter en Aha. elke zin wat er Aha. staat, toch? Sí. Aha, sí. Aha. Oké, dan ga ik jou wat vragen. Bom. Uit het Contra. verhaal. En als je het weet, dan is het... Antwoord op de naam. Si mi rei bom, op de naam. Ja. Bom. Oké, que pergunta tá? Wat is het wachtwoord? Yes! Dat is niet het wachtwoord. Wara. Is ook het wachtwoord. Den mi cuenta, tem código secreto, o sea, wachtwoord, kutabisa. Mi madrina, su dedo pequeña, tá mais grande que su duim. Mi madrina, su dedo pequeño, más grande. Ok. Dunami, mi cuenta. Ok. Dunami, mi cuenta. Bamira, mi te quero gewoon aan, broer. Dank je, Elo. Ja, nou ik. Hallo. Bon, oké. Bon, dan hoop ik casualidad, sí, que nada na ami dibo. Pero bon, ok. Si esa aqui tá boa cuenta. Ja. Denje, você conta de mucho mue com um nome mais bonita. Mais bonita. Kuting, nou ook. 6 letters, 3 sílabas. Con llama el personaje de boa cuenta, supuestamente. Ajá. Tamira. Oké. Wel, Elo, mi te quiere gewoon na cuenta en que den envelope naar Robes. Dan lo tapa taban de otro. Anto na cuenta na naar Robes. Wat Ja, quiere? dat denk ik ook. En Dat jou? gewoon. Maar Pero ese te significa que balesa mi cuenta dus. ja, ik heb het gelezen. A mí no me lo digo. Ik vond het wel een heel leuk verhaal. Mi también digo super leuk. Echt, was intimita mira un tiki, pero Elo. Het is eigenlijk geheim. Nee. Het is Aguanta. Wak. Elo, ¿qué puedes pensar? Nos te les un pida para nanta, ¿me entiendes? ¿Vos te quieres? Dori wak. A mí te la abo te les un pida fue mi cuenta, anto. A mí te les un pida fue bo cuenta para nanta, ¿me? Como se sinti co cuenta ta. ¿Vos te quieres? ¿Vos te quieres? Klein stukje.
klein stukje. Sí, pasó eigenlijk heb ik ook een salina, pero toch. ¿Nos pasa? Een stukje. Oké. Wie gaat eerst? Apa tayo, profe? Ja. Bon. Kiko Pepo y su amigo Nan Lobira. Nos conoce otro fodis, nos 5 años. Foi na Lucy School, Punchi Punchi, na montaña. Montaña, babida? Esta great. Y más que después, nos tura bij diferentes school, nos tem contacto con otro. Nos da app, TikTok y también topa. Ah, we, da lazo llamas di Luna. Lisa, Shareli, Nettie, Juni y Ami, Pepo, tahasi nos esfuerzo. Patopa, na nos lugar secreto. Nou jij, Het allermooiste beroep. dat is de titel. Aha, zit de titel op. Tamira zit aan de eettafel met haar huiswerk voor haar neus. Haar agenda ligt open op de dag van vandaag. Sommen en taaloefeningen. Daar is ze zo klaar mee. Wanneer was die spreekbeurt ook alweer? Over 4 weken toch? Tamira bladert en schrikt zich rot als ze met dikke rode letters ziet staan dat ze over een paar dagen al moet. In haar buik lijken ineens 300 slangen tegelijk heen en weer te bewegen. Mama! Sí, Bokesa. con turdos e cuenta ng Akita Kappa. Sintoniza a transmisión de Biblioteca Nacional durante decimang di Banglesa. Kutabay ta di 25. 25 de oktober, teko 29 de oktober. Eco 6 meses. Bon, y a la fin, nos cuenta. No acaba. Adiós. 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 Adiós.